en welkom bij deze nieuwe video. En in deze video gaan we jullie meenemen naar Lunar Lezers. Want daar hebben we een hele mooie samenwerking mee. Ja, superleuk. Ja. Heel veel zin in ook. Wat gaan we doen? Wij gaan naar Lunar Lezers toe. En Lunar Lezers is een lingerie merk. En ja, ze maakt ontzettend toffe dingen. Ook allemaal met de hand, allemaal bij order. Maar ik denk dat ze dat het beste zelf kan uitleggen. Lijkt me een goed idee. Hoi, mijn naam is Leanne, ik ben 27 en ik ben 6 jaar geleden begonnen met mijn eigen merk, Lunar Lezers, dat zie je hier. Ik ben begonnen met lingerie ontwerpen omdat ik zelf nooit iets kon vinden in mijn eigen maat, wat ik ook mooi en sexy vond. Want je merkt dat er op de markt is er eigenlijk heel veel in standaard maten en daar kun je heel veel in vinden. Maar als je daar ook maar net buiten valt, of je er naar boven of eronder valt, is er eigenlijk gelijk heel weinig. En ik was zelf heel erg op zoek naar iets wat voor iedereen zou kunnen passen, iets waar iedereen blij van zou kunnen worden, maar wat wel een speciaal uniek ontwerp was. Als je je eigen merk begint, is het heel moeilijk om gelijk allemaal gigantische aantallen te gaan maken. Dus wat ik eigenlijk ben gaan doen is voor iedereen die bij mij iets bestelde, ben ik het op maat gaan maken. En ik besefte dat dat eigenlijk is wat ik miste in de markt. Dat het echt speciaal voor jou wordt gemaakt, dat je maat helemaal niet uitmaakt, dat je zelf inspraak hebt in het ontwerp. En ik merkte dat mensen daar heel blij van worden, want ze voelden zich gezien en ze hadden iets wat speciaal voor hun was. Dus dat ben ik eigenlijk blijven doen. Tot op de dag van vandaag maak ik alle orders helemaal zelf en helemaal gepersonaliseerd. En wat natuurlijk ook een heel groot voordeel daarvan is, dat het ook veel duurzamer is. Want heel veel grote modemerken maken gigantische aantallen, verkopen die niet allemaal en heel veel wordt weggegooid. En door alles op maat en per order te maken, voorkom je dat eigenlijk. Dus ik heb bijna geen afval in mijn productie en daar ben ik heel blij mee. Vandaag heb ik Soraya en Nikki hier bij me. Die komen alle twee voor iets anders. Ik heb aan de ene kant verkoop ik namelijk ontwerpen die gewoon zijn zoals ze zijn. Die worden dan op maat gemaakt. Die ga ik voor Soraya maken. En voor Nikki hebben we besloten om een speciaal, helemaal gecustomized ontwerp te gaan maken. Dus dan heeft Nikki ook inspraak in het ontwerpproces. En gaan we kijken wat haar persoonlijke voorkeuren zijn en nemen we die allemaal mee. Voor Soraya ga ik een body uit mijn bestaande Lucidity collectie maken. Die heeft ze gekozen omdat ze die heel mooi vond. De Lucidity bodysuit heeft een heel mooi geborduurd tulle waar ik mee werk. En het geeft hele mooie vormen op het lichaam. En dat sprak Soraya ook heel aan. Dus dat is wat we gaan doen. Nikki die wilde heel graag een mooie bodysuit. Die zijn we helemaal op maat gaan customizen voor haar. Dus ik heb een paar schetsen gemaakt, een paar ideeën, 3 bodysuits. En toen ik daarmee bezig was, dacht ik opeens, ik heb een heel goed idee voor een BH. Dus die heb ik ook getekend. En toen Nikki bij mij kwam, viel haar oog daar eigenlijk ook gelijk op. Dus het plan is volledig veranderd. En we gaan voor een hele mooie set met een bustier aan de bovenkant en een high-waisted broekje aan de onderkant. Nou, als mensen nou een customized item willen bestellen bij mij, dan vind ik het heel belangrijk om ook even in gesprek te gaan met ze over wat ze nou wel niet fijn vinden. Sommige mensen vinden bijvoorbeeld kant verschrikkelijk zitten, sommige mensen vinden beugels verschrikkelijk zitten. Ik vind het heel belangrijk om even één op één in gesprek te gaan en te kijken wat zijn nou jouw persoonlijke voorkeuren en hoe kan ik die meenemen in het ontwerp. Verder kijk ik ook heel erg naar wat mensen hun lichaamstype is. Sommige lichaamstypes hebben wat meer support nodig en ik vind het heel belangrijk om dat ook mee te nemen in het ontwerpproces. Want het is natuurlijk uiteindelijk net zo belangrijk dat het er mooi uitziet als dat het gewoon fijn zit en goed past. Zo cool. Oh, ik vond dat echt zo fijn. Het was een hele fijne, prettige sfeer. Ik voelde me heel erg op mijn gemak. Ja. Dat ze ook alles zo ging meten en alles. En het gesprek was ook heel fijn. En ook fijn dat ze ook met je meedenkt. Ja. Als jij het niet fijn vindt om de kant te dragen, want whatever. Ja. Of als je denkt, ja, ik heb hier vaak last van. Of ik wil niet dat het beneden zo kort is, maar wat breder. Allemaal dat soort dingetjes, dan denkt ze heel makkelijk in mee. Ja. Dat is wel heel fijn. En stiekem, alle ontwerpen vond ik zo leuk dat ik ze eigenlijk wel allemaal wilde hebben. Maar ja, ik denk eigenlijk wil ik die body. Die maar eigenlijk voor jou was. Oh. We hebben hier het op ons schoot liggen. Ja, echt heel erg. Zal ik eerst laten zien? Doe jij maar eerst. Oké, ik ga eerst. Nee, doe jij eerst. Wel? Ja, jij mag eerst. Nou, ik heb natuurlijk de Lucidity bodysuit. Die staat ook op de website. Die kan je aanschaffen. Het is zo ontzettend tof. Ja. Echt zo blij mee. De afwerkingen zijn prachtig. Ook de achterkant. Ik weet niet of je dat een beetje kan zien. Het is zo tof allemaal. Voor mij heeft ze iets customs gemaakt. Ja. Kijk. Dit valt dan heel mooi. Hoe gaaf is dit? Ik kan het wel goed doen. Zo valt het. Nou ja, hoe het valt. We trekken het zo meteen aan voor de shoot. Ja, dus dan gaan jullie het zien. Dit is het broekje. Ja, echt heel mooi. Heel cool. Ja. Nee, ik vind dat lijkt dus zo gaaf. Ja, en dat het ook zo doorschijnt. Ik vind het echt,
Maar ik vind ook hoe het is afgewerkt. Het is allemaal heel zacht en het is heel mooi afgewerkt. Heel mooi afgewerkt, ja. Het is, zoals het hoort. Ja, nou ja, als ik dit kijk, dan is het soms nog echt wel mooier afgewerkt dan andere lintjes. Ja, zeker. Wat ik in mijn handen heb gehad. Maar ze geeft ook lessen, hè? Ja, doet ze ook nog, ja, hè? Ze is, ja, zo goed. Ja. Dat is wel heel erg top. Heel gaaf. Maar laten we dit aantrekken. Ja. En laten we het voorbereiden voor de shoot. Laten we mijn haar in de krul gaan zetten. Ja, dat lijkt me ook een goede. En dan hebben we nu hier de shoot, ja, in deze studio. No! Oh, nou, heel veel plezier. Super spannend ook. En voordat we dat gaan laten zien, misschien ook wel goed om te vertellen dat als je dus interesse hebt, ja, kijk even op de website of op de Instagram. Staat allemaal hieronder. En vond je dit een leuke video nu al? Like even de video, dat is altijd leuk. En reageer abonneren, er even onder. Mag ook. Abonneren is ook altijd fijn. En wat ik het allertofste vind aan Lunar Laces is dat alles wordt natuurlijk op maat gemaakt, wat heel fijn is. Maar heb je ook lastige maten of wensen, speciale wensen? Cupverschil. Cupverschil. Ja. Zit je in de volwassen entertainment business en moet het allemaal specifiek zitten? Daar heeft ze dus ook allemaal ervaring mee. Ja. Of bij drag queens heeft ze ook wel ervaring mee. Ja. Dat vind ik altijd wel heel erg tof. Dus heb je ook iets waarvan je denkt, ja, ik weet niet hoor, ik heb cup A en cup E. Ik kan het niet in de winkel krijgen, ik kan het me niet vinden en het lukt me niet. En ik wil echt iets moois. Echt iets speciaals. Echt iets speciaals. Ja, ja, ga naar haar toe, want het is echt geweldig. Ja. Ik wil eigenlijk alles. Ik wil eigenlijk alle lingerie setjes tegenwoordig bij haar. En wie we ook even willen bedanken is de fotograaf. Ja, zeker. Echt geweldige foto's heeft ze gemaakt. Ja, en ik werk altijd heel fijn ook met haar. En nu voor deze shoot werken we weer met haar samen. Ja, leuk. Zeker. Dus haar Instagram account komt ook onderaan deze video. Ja. Dan kun je die ook bij haar zeker. Zeker aan te raden. Dan gaan we dit nu heel snel aantrekken en ons voorbereiden. Ja. Waarschijnlijk, als je nu deze video zit te kijken, staan de foto's al online op onze Instagram-account. Zeker! Altijd zo. Nou, deze komt aan het einde van de video.